dit is goed. En dan denk ik, ja, dat kan niet. Met die zoon van prinses Diana, die lijkt ook sprekend op die man waar ze worden aangenomen in een vreemd zijn huis. En de kinderen dat die vrouw met de volle mond is gelopen. En die lijkt ook sprekend op woordenseksen. Dus hij heeft daar wel een puntje. Hij heeft zeker een puntje. Ja, nou, in ieder geval, anders komt het denk ik wel dat zijn. Die middelbare depo. Ja, ik ken het zelf niet. Misschien niet doen het wel. Ik van het doen. Ach.